Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Ik ben weer onderweg. Voor ons was even toch geland, jong. Ja, we zijn vandaag in Koningsbos. En we gaan op bezoek bij Cor Hoebe. En Cor, dat is, wie wil dat zeggen, een mens van de oude stempel. Hij leeft hier alleen. Zijn moeder is onlangs helaas overleden, want Cor was altijd toch wel zeer goed met zijn moeder. Maar Cor maakt zijn eigen groenten, de jeugd, de vangt zijn eigen wild, de slag, de kookt zelf. En hij heeft veel verhalen. Dus laten we gewoon die Cor naar binnen stappen. Ja, kom maar gewoon even loeren. Dan gaat hij altijd loeren via de achterdeur. Ja, we gaan even loeren. Maak u de deur maar open, dan kan het met mensen gebeuren. Is dat wel erg? Is dat voor vanmiddag, Cor? Dat is voor vanmiddag is dat, ja. Oh, dat is... Ik ben wel maar alleen, maar normaal komt nog een net niet, dat is een van Gorissen. Dat verhoren ze. Die is riefkook. Peter, ja, die maak je nog. Maar doe wel geen erin, want die worden geen erin, man. Maar dan maak je best een riefkeuk maken. Nee, nu niet, de volgende week. Dus dan kom je de volgende week terug. Ik kom de volgende week maar druk daar dan. Kijk, maar dat is wel niet binnen. Voor de goeie eter, wie steeg? Ik heb nu achter heb ik vlees liggen. Erpel moet erbij zijn, maar niet al te veel erpel, hè. Ik blijf gemeen eten, zelf en een erpel meer. Erpel kan ik meer zelf dan liggen. Maar dat doen we een keer. Oh, dat is goed. Tom, de uit voor lekker eten. Zet ik, dan zet ik een tas koffie, de koffielip. Oh! En dan gaan we achter kijken. Gewoon met hem gaten over de ratten dan. Toevallig heb ik gisteren één gevangen. Ik pak die rat en dan gooi ik die in dinges, in de regenton. Zup de rat de regenton leeg, los ze los. Ja, dat heeft er toch een redelijke Ja, kans. dat is toch diervriendelijk. Maar voor het geval dat er mij de regenton leeg zit, zet ik nog net op water erin. Maar weet je wat er nog is? Dan moest een ratje ook niet blijven plogen. Hè? Dan vangt ze hem. En als ze dan de ton leggen, dan lukt ze weer los. En dan vangt ze hem dan weer. Nee, dat wou ik niet. Nee. Ik heb in een spuitbus, blauw en rood. Ik heb er een strieberbrug. Die wat de verleefd heeft, die laat ik los. Hè. Die vang ik niet Maar meer. weet je wel het verschil tussen te worden? Het blauwe, wat is dan die blauwe? Dat is dukke als ze beboomd was geweest, bij Gorissen en dan gaat. En dan ik het vuilbeer gedronken heb. Kijk, dan ben ik dukke, ik heb kleurenblind. En dan weet je niet meer welke blauwe het gooien. Of het zijn, wat we echt short kapjes. Ja, maar dat zijn ook kapjes. Ja, dat bedoel ik. Dat zijn, Dat is net of je bij mijn moeder toe is, die had ook allemaal van die verschillende Ik dingen. ben altijd bij mijn ben ik heen geweest en dat was in die tijd, er leefde Frans Ketisse nog. En het man bij Frans Ketisse ging ze zich in ertservies kopen. Nou, dat kostte toen 100 gulden. Dus dat Frans Ketisse zei tegen hem, dat is geldbeleggen. Dat is nooit gebruikt worden. En nu komt Laurie de Krie en die mensen in de Krie, ik neem ik dat met. Ja, ik neem dat met en dat gaat allemaal, maar dat heb ik niet meer nodig. Ik zeg, hij is die vroeger nog van dat geld op vakantie gegaan. Als je nu naar de kringloop gaat, koopt het voor een tientje. Bij wie ze spreken, ook die Lucas toen 100 euro, 100 gulden voor gegeven. Als je dan 100 goed geus, kun je het meer opleggen. Nog op sterker zoveel ze vries. Ik beleg in Berg altijd een sjoes. Dat is de woogleuvig, hè? Nee, ik drink nooit juice, nee. Nee, in Berg wel, hè? Een pilsje is belangrijk. Ik geef lekker een pils. Ja, maar dat is het beste beleggenis, hè? Alle plantjes moeten water. Ja. En dat is, en dan houden we ook de middenstand. De cafés houden ons ook al hebben, hè? Ja, maar die gaat het niet al te beste, hoor ik, hè. Ja, dat werd ze dan wel. Ja? Ja, dan gaat het nog Maar wel. nou, ik weet niet dat het financieel dan goed gaat, maar de kastelein is altijd blij als we er zijn, toch? De kastelein, ik ben gisteren ook geweest eten. En dan moest je een meidje van Laak moest betalen. En dan zeg ik tegen als mij, kijk eens wat we betalen. Dat deed binnen aan de gang. Ik zeg, pak ook die shoot van mij van gisteren en van de vorige week. Ja, nee, zei ze, zoiets kom ik niet. Ik heb nog, ik zal het dat zeggen. Wie werken dan ook een vuurshot op vakantiegeld van 2004 tot 2024. Ik pak hem gewoon een vuurshot op vakantiegeld. En toen ben ik met pensioen gegaan. Dat vuurshot is weg nu, hè. Ja, tuurlijk. En het vakantiegeld is weg. Ik zet er een tas koffie in en die tas koffie, de tweede tas koffie kost bij mij 3 euro. Dus wat doet je? 1 tas koffie drinken, hè? Ja, tuurlijk. Ja, maar dan heb je weg. Je komt even goed 3 euro aan betalen. Oh, en je zegt de tweede. Ja, de eerste tas is me in de aanrik omgevallen. Olaf, kijk nog ook hier door, dan ga ik hier beknieën. Hier ga ik de wafelen pakken, hè. Kijk, die weten, die snaken we niet hebben, die weten precies hoe dat is. Die komen daar krijgen.
Die wil je wel, hè? Nou joh. Kijk, dan pakken ze hier en dan pakken ze hier. En dan trekt ze even en is het door. Nou, ik pak het altijd een beetje zang. Ik pak het nooit met het lepje. Dat doe ik niet. Ja, dan leert hij met het pakken. Ik ga naar terug, ik bel ik wel terug. Goed. Jo, dat ben je. Oh ja. Dat was een ton van mij. Dat is nog een zuster van pap. Dat was de jongste zuster, de enige wat nog leeft. Is dit vakliteratuur? Dat is vakliteratuur. Daar leer ik ook het van jagen en van vissen. Het gaat hier over diertjes. Wilde zwijnen is enig hier, wilde varkens. Dus dat is wel alcapau, wat is dat? Ja, dat heb ik nog voor de vakantie. Hier. Dat heb ze nog weten. Oh nee, dat is wel een chique zeg. Het wild varken. Vang je zelf ook? Nee, vang ze niet. Want als die varken wisten dat die sterker waren als weer, dan gingen we weer niet meer achter de varken aan. Dan gingen we weer verder varken op. Dan kwamen ze achter ons aan. Dan heb je nooit een varken achter de gang gehad. Ik heb het gezien in dinges. In België ben ik er dan een keer jagen geweest. Daar waren ze met jagen. Daar reep de jagers en een gekwetst varken terug de bossen in. Ik ben altijd met drieën geweest. Dan moest je opletten. Er was in België en de Waal was toch. Ik hoorde een beetje Frans. Nou, die hondjes met GPS. Daar zitten mijn hondjes op. Ik zeg gewoon niet met. Oh, dat varken achter en er wordt geschoten. Dus daar zit nog gaat door. De Belg springt op dat varken. Dat varken al één hondje wordt gebeten. Dan gooit er een loog en dan waren dingen. De Belg springt op dat... Een hondje kapot gebeten? Ja, allemaal die kleine hondjes. Ja, die varken snappen alles. Maar, en de Belg springt erop, hij heeft zo'n lang mat heen, daar stikt. En dan stikt hem op een rib. Dus daar kwam hij door. Dan had dat varken hartsnorm. Hier op zie, ja, gaan ze op. Daar stond ik. Ik heb normaal een dikke klapper, wie me hoort, denkt aan Christenbal. Ik griet hem in een slag op de kop, had ik een normaal in de min zo hoog met de door. Knap, de klapper over. Oeh, denk ik, wat nu? Nou is nog zo'n stukje ding als er nu komt, stikt ze dat ding in de moel en met een shirt neven mij. Er stond een e-tak, dat zit hem kapot. Kort gezegd, wat had ik gedaan? Ik zei, ik heb hem klappen, ik had het hier uw arm kwijt geweest, dat klopt ook. Dit is dokter Reinders, een ogendokter van de stand, was erbij. Zegt er, wacht even dat ik de Belg helpen doen, dan doe ik daar met alcohol erop. Maar de ogendokter, dat kon je ook bepalen dat Sticht dat goed gezien had? Nee, dat was door, houdt dat bij zich, normaal had dat bij zich. En dan zegt er, houdt de Belg af, ik was de bus nog een beetje sterk. Dan doe ik hem alcohol erop, dan moest dat ziekenhuis en moest gek werden. En die varkens is wel slecht slachten, dat is wel. Doe ik wel, ja. Slachten En koken. Ja, koken. Ja, dat is, ik doe het wild wat ik dingen heb, dat doe ik koken, dat doe ik slachten en dat doe ik ook zelf consumeren. Hey, en dan best wel nog het vissen, want ik zie niet dat blijft Vissen doen we wel. angelen in de Oostzee. Ja, nee, hier gaan we in Den Helder. Van Boken doet het een bus, gaat 1 keer per jaar, dan hebben we die bus ook volgegaan en in Den Helder gaan we makrelen. Ik ben vroeger, in de vroegere jaren, wat was ik, jaar 20, 22, dan gingen we 2-3 keer in de week naar Stellendam of naar Zeeland gingen we makrelen. Makrelen en voor dinges. Voor kabeljauw. Kabeljauw is het jongenste vissen. Maar dat is... Zit er nog kabeljauw? Nu zijn kleinere. Nu zijn ik ben het vorig jaar ook geweest op een makrelen. Vroeger vongen makrelen, je waren allemaal zo groot. En nu zijn de makreeltjes een kleinere bergen. Dat is ook een eigen tuin. Dat was nog mijn eigen tuin. Daar hebben we daar eerst van de familie Huber in Beukske brengen ze goed. En zijn Roos is hier geweest ook opname kon maken in Beukske. En daar heb ik gezegd, ik ben meer zo'n Germaan. Wie vroeger. Jagen, vissen, dobbelen, brouwen en veel bier drinken. Dobbelen om de vrouwen. Dat deed we vroeger. Dat deed je ook. Ja, dan moesten we die langdobbelsteentjes hebben, dat die vrouw ook zeker kwijtraakt. Ja, die moesten wel kwijtraken, maar anderen die wil ze ook niet kwijtraken. Hè. Maar dat onder die 3 putjes, dan is een beetje voetelen. Dat mag. Dat mag. Een beetje voetelen mag. Ja. Die is grote rat heb ik toevallig vanmorgen geslagen. Die is grote rat. Och, dat is een flinke. Dat is toch een schoon rat, een grote. Dat is een flinke rat. Die is toch meer een haas, of niet? Doe mocht nooit meer rooien. Cor, wat is dat allemaal? Zijn dat trofeeën? Dat zijn trofeeën, ja, die dingen die zijn er voor papot opgezet, zijn, maar die rekens wat hangen, die heb ik met Schrajanse. Die is nu ook bijna 3 jaar dood.
Daar was ik bij, hebben we dan geschoten. Kijk, achter een rekken, achter die cupjes bij de jagers, is normale dingen. Is dat de trofee, is dat, hè? Want Gert houdt er een deel langer. En ik heb die weer metgebracht, omdat ik erbij ben geweest. En de rest wordt natuurlijk verkocht of wat gedaan wordt voor de jaren, wat die zitten doen, zit overal een verhaal achter. Dat weet ik precies, dat ook met Henk Kentjes hebben we hem toen gevangen, of dat was dood. En hebben we hem opgezet. Die gaat nog nooit om, want er zit piepen te beginnen. Ik zie niet allemaal die mutsen naar Marie liggen. Ja. En nou, die heurt. Is dat voor iedere dag één of hoe zit dat? Nee. Ik heb normaal kunnen niet neem kort een potje met. En heb ik heb niet elke dag een potje op. Van de zomer heb ik nooit een potje op. Dan zeg ik tegen mij, je moet een potje op doen, dan kan je een zonnesteek krijgen. Dat gaat bij mij niet. Bij mij kan alleen water koken. En het niet overleefd, jammer. Het is geen watergat. Het is geen watergat geworden, nee, dat niet. klopt. Oké, en hier heb je die groentetuin van dich. Hierachter is de groentetuin, dat is, maar dit is nu februari en het begint toch een beetje te jeuken. De jacht is nu voorbij en nu zit ik in de tuin. Hè. Hier heb je achter die windmolens zitten en heel Ja. veel mensen zeggen dat ze last hebben van die windmolens. Merk sticht toch echt van Nee. niet. Het is het enigste wat is, het uitzicht. Kijk, nu kan ik weet het veld in kijken. Nu kijk ze weet het veld in en dan zussen die windmolens. Ze zijn bezig met groene energie en groen dingen, dan gaat allemaal en de willen van de steenkool af. Maar ze zeggen er ook voor, dat is horizonvervuiling. Ja. Ze hebben ergens gelegen, maar wie moet de gangenstroom? Wie kreeg gangenstroom binnen? En dan gaat, Je hebt zo'n kabelje liggen daar. nee, ik hou wel in een verlengkabel liggen, maar ik heb hem niet zo lang. Heb ze nog niet. Ik heb niet zo'n lange verlengkabel in. Ja, maar ik denk wie ze thuis kocht. Met een eigen groente, een eigen vlees, slachten, vissen. Met die sociale omgeving, met een zorgcentrum, met die pilskamp toe. Heb je toch een schoon leven? Ik heb een schoon leven, ja, ik heb een schoon leven. Ik een natuurlijk leven, zal ik zeggen. Natuurlijk leven. De meeste mensen rennen s'avonds heel gewoon naar de winkel toe, pakken zich uit die fris gooien, dan de magnetron en klaar is de paraplu. Ja, tot Dit is nog leven zoals het vroeger was. Hartstikke ziek, daar kost je weer nog wat van leren. Ik ben een van de weinigen die nog zelf groenten dikke weken. Want ik heb hier aan de ene kant zet ik bonen, daar zet ik acht en dat gaat allemaal. Ik zet natuurlijk alles veel te veel. Maar dan komt de ene of de bij mij, ik neem ik het achter met, neem ik het bonen met. De familie Gorissen, die weet ik, gaat allemaal heel graag bonen, geel en groene. Dan geef ik deur met en dan gaat allemaal kiek. Ik kreeg het zelf niet op en dan geef ik het af. Maar zet ze ook geschreven, dus koolrabi en Ja. bloemkool en Zet zo. ik ook. Alles. Daar zit een riepe bloemkool, dat is winterbloemkool. Die zet ik op het najaar, daar hoef ik niks aan te doen, die hoef ik niet te spuiten, niks, want ik ben geen spuitman. Hè. En op het voorjaar in één keer heb ik bloemkool erin. Het enige nadeel is, er staan 10 planten, op dit van 2 dagen heb ik 10 bloemkolen. Wat moet ik met 10 bloemkolen? Dus we doen niet wat doen. Dan doe ik het met, als ik nu later gekomen was, zou ik een bloemkool Ja, met maar we gegeven. kunnen altijd terugkomen, we komen hier wel een keer langs. Ja, maar ik Ja, maak- en in deze zin zal ik dan zeggen, beste kijkers, bedankt voor het kijken. En, wilt je hier een bloemkool hebben of een beetje fruit, je Beuntjes. komt je net neven, beuntjes, Frambozen. frambozen, dus je kunt die gewoon even stoppen bij de jong. En dan pak terug het in. Hoef niks te betalen. Ja, 3 euro voor een kopje Ja, koffie voor de toch? koffie, ja, dat is cadeaugesser. Dat is cadeaugesser. Oké. Nou. Hartstikke leuk toch, Ton? Ja, voor ons, we gaan weer eens loeren, hè. We gaan wel eens anders zeggen. Ja, lekker loeren en kijken. En we kijken overal. Ik zal zeggen, tot de volgende aflevering van Loeren zie kijk eens dan. Ik zou ook goede dag zeggen. Tot de volgende keer. Tot de volgende bloemkool of de volgende beuntjes. Ik zie je.